Prinses Alexia is 17 jaar oud. De kleine prinses is dit jaar een mooie en getalenteerde jonge vrouw geworden. Het is niet moeilijk te begrijpen dat Alexia altijd veel aandacht krijgt van iedereen. Ze valt op als ze naast haar oudere zussen staat. Weinig mensen weten echter dat de kleine prinses, toen ze nog maar 15 jaar oud was, op televisie werd beledigd. Mensen waren enorm boos over dit incident. Presentator Sander Schimmelpenning noemde Alexia de lekkerste in haar gesprek met zanger Jaap Reesema. Aanvankelijk noemde Schimmelpenning het meisje de mooiste prinses. Ze bleven toen over het kleine meisje praten en maakten hun persoonlijke mening dat Alexia erg arrogant en ongenaakbaar was. Kort daarna kreeg Schimmelpenning veel kritiek en bedreigingen voor zijn uitspraken. Ook zijn collega Stella Bergsma was woedend. Het is een onderscheid dat veroordeling en zorg verdient. Veel mensen noemen hem een badass. Het publiek overspoelde zijn persoonlijke pagina en vloekte. Veel mensen zijn zachtaardiger, maar vergeet niet hem eraan te herinneren dat ze pas 15 jaar oud is. Ook Schimmelpenning moest zich uitspreken over de herrie. Maar hij leek zijn fout niet te beseffen. Hij beweert dat mensen dit moeten zien in de context van de komedie van de show. Kortom, niemand mag een persoon beoordelen op zijn uiterlijk, vooral niet als het alleen maar kinderen zijn. Wees subtieler in uw gesprekken. Ik ben hier. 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 Ik ben hier.